Nou, het gaat hier nou wel aardig goed, maar de opkomst is net zo hoog. Nee? Dat vind ik net, nee. Leeft het een beetje, de verkiezings? Ik zou me geen zeggen net. Maar ja, ik weet het, dat is een light. Maar het zit misschien wat 4 af van de meesten. Herindelingen vinden de meesten niet altijd heel leuk. Het is wat waar is ik net zo best verschil op het ogenblik. Dat, ik hier wat meer verwachten. Oriëren is vaak woord bij, maar ik hoop dat het duurt nog wat dan neemt met de opkomst. Nee, het is vaak om maar we gaan stemmen. Oh, hier is de stempas. Wij kunnen eigenlijk op stemmen, een beetje op het laatste moment vaak. Een beetje erin verdiepen. Dus dat is minder, maar goed, ik denk dat gewoon is. Als je net stemmen gaat, dan ga je geen recht om erover te praten, vind ik. Dan mag je stemmen gaan en dan wordt mij stilhouden. Had je niet om jou zo, denk je dat een soort mensen toch thuisbleven? Ik vermoed het wel. Ik vermoed het wel, want mijn vrouw zei ze het krijgt nou, was weer hier altijd drok en nou is het er net in. Dus het zal wel wat afval qua opkomst.